You woke me up. I've been sleeping too long and it's starting to dawn on me. Too soon to tell. I get weak in the knees as I carry these words with me. You don't have to stay. Van Valencia. Het is een. Het was ooit een rivier. Je ziet hier de kade aan de rechterkant. En daar hebben ze een heel park van gemaakt op een afstand van zo'n, ik denk zo'n 10, 12 kilometer. En vol met sportverenigingen en allemaal mensen buiten aan. Echt super mooi aangelegd. En ja, het grappige is, kijk, wat voorheen dus een brug was, waar je natuurlijk alleen maar over het water kon. Fiets je nu dus gewoon onder de bruggen door. En het zijn er echt heel veel. Een hele mooie brug ook erbij. Dus geniet van een stukje Valencia op de fiets. Overal honden, plekken. Super schoon, netjes. Groen, prachtige bomen. Oh ja, inderdaad, de boel wat ver af. Helemaal bommetje vol met iedereen die uit de stad hier naartoe komt. Echt super tof. Multicolored faces and red hands and blue hands grasp at the shapes in his mind. Blackbirds and bluebirds are resting on his shoulder. Mensen buiten, oh ja, veel verenigingen. Zo zie je hier dan de voetbalvereniging. En softbal en nou ja, basketbal, echt alle verenigingen die hier zitten. Kijk dan, midden in de stad joh. Waiting for the moment to fly. Multicolored feathers against the sky. Draped over the background as a veil. And we're getting drunk while we look into the sunrise. Singing songs of men who had it all but dying jail. Whatever, forever. We keep our heads up high, our voices strong. You taught me how to be keen of mind and clever. Above, we saw the black and blue birds flying, the colors against the sky. And I know one day they'll die. Like I know one day you'll die. 'Cause even multicolored angels die. Whatever. Nou, nog een laatste stukje film vanuit Valencia. Speciaal voor broer en zussen. Hè, die dachten natuurlijk van nou, we hebben wat gemist. Vader kreeg een mooi filmpje. En wij dan? Nou. Aan de rechterkant, Ciudad de la Chances. Prachtig stukje. Zijn we ook uitgebreid geweest binnen. Ook berg is hier vertegenwoordigd met skeltes. We keep our heads up. Forever. We keep our heads up high.
mooiste stukje denk ik zo van Valencia. Dat is echt super tof gemaakt. 1998 of 1995 zijn ze begonnen met dit hele project. Ik ga niet missen, Valencia. Vandaag vrijdag en we moeten de fietsjes inleveren om 8 uur. We hebben de hele week gebruik van gemaakt. We hebben zo'n 70, 80 kilometer gewandeld. Nou ja, en ik weet niet hoeveel gefietst. Dat hebben we niet bijgehouden. En morgen vliegen we om 4:15 's middags weer terug. Dus dit zijn de laatste beelden van het prachtige park. We hebben nu een heel rondje bijna gefietst. Dus dat is straks weer terug, zo'n 20, 24 kilometer. Kijk dan jongens, prachtig. Beetje Rotterdamsachtig. Dus het wordt uiteraard wel weer een lange film. Maar ja, je kunt gewoon de home trainer, hè, zo spa, de home trainer pakken. Dan ga je gewoon zitten. En gewoon mee fietsen. Rondje Valencia. Je voelt ook niet hoe lekker het hier is. Een graadje of 26 vandaag. Super heerlijk. Nou, we zijn aardig gesetteld. We hebben een weekje gewoond eigenlijk in Valencia. Een mooi appartementje midden in de stad. Maar we zijn er ook nu wel een beetje klaar mee met de drukte en alle hectiek van de stad. Lang zat was het. Dus weer lekker naar huis in eigen bedje slapen. Kijk dan, overal van dit soort hondenuitlaatplekken. Daar mag je dus je hondje loslaten. En voor de rest niet. Dus, nou ja. Dit was wel een beetje, we gaan nu bijna het einde van het park. Ja, die rivier Oetevoegtenaar, hoe kan dat dan? Ja, die is natuurlijk ooit is het water gestopt. En hebben ze het laatste beetje gedempt en er een prachtig park van gemaakt. Waar dus de hele stad plezier aan beleeft. Dus ik denk dat het een hele goede zet kan zijn. Dus, muchos besos. De Valencia. Ci vediamo dopo. Ciao. Life had so much more to offer you. The world is but a dream, so there ain't no such thing as a dream come true. But who is he? Again.